Hey, hallo hallo! Ik heb deze setjes gekocht bij de Zeeman. En dit zijn setjes waarmee je zelf hangertjes kan maken. Je kan zo een beetje zien wat er in het pakketje zit. En het leek me wel heel erg leuk om samen met jullie te kijken of het leuke pakketjes zijn, of het makkelijk is, of dat het heel ingewikkeld is of zo. Ja, het leek me gewoon wel heel erg leuk om dit samen met jullie uit te vogelen. Dus ja, laten we ze gaan maken. In elk setje zitten trouwens twee figuurtjes. Hier zie je de rode en de groene. Nou, ze zijn allemaal dan net een beetje verschillend. Deze is wel hetzelfde. Tenminste, daar lijkt het op. En ze zijn 1,99 euro per setje. Dus ja, laten we met de penguins beginnen. Oké. Dit is een penguin. Dit is een draadje. Twee oogjes. En dan moet ik een rode of groene kiezen. Kies wel de groene. Oh, dit zijn nog stickertjes, zie ik. Tenminste, denk ik. Ik denk dat het stickertjes zijn. En dit is dan voor het sjaaltje. Ja. Oké. Zo lijkt het wel heel simpel. Deze krijg ik niet goed los, maar dan maar met de schaar. En dan zijn dit denk ik stickertjes. Even kijken. Een mutsje. Het is allemaal niet super... Dit zit nog een beetje vast. Dat is niet zo handig. Zo, oké. Volgende. Maar de achterkant van de sjaal plakt. Dat is raar. Oh nee, hier. Ik moet gewoon hierop geplakt. Verder ben ik best slim. Nou, die schaatsjes zijn niet zo'n succes. Maar, oké. Het lijkt wel alsof het iets is. Mijn camera viel net even uit, maar goed. Dit is dus met de oogjes erop. En ja, dan moet alleen dit dingetje nog erop. Ik heb hier toevallig textiellijm, dus die gebruik ik wel even. Maar je kan natuurlijk ook gewone lijm gebruiken, lijkt mij. Nou, top. Dan kan die in de boom hangen. Of ergens anders gaan hangen. Of, ik weet niet wat je ermee wil doen. Ik heb net, toen de camera even uitviel, heb ik het de kerstman gemaakt. Ja, de kerstman heet zoiets. Ja, deze is ook wel heel schattig. Dus die heb ik al. En oké, dan heb ik alleen nog deze over. En die kunnen we wel weer gezellig samen maken. Ik ben benieuwd. Deze heeft allemaal best wel gedetailleerde dingetjes. Dus ik ben benieuwd of dat een beetje te doen is. Of dat het echt helemaal gaat mislukken. Daar zit best de kans in. Maar goed, we gaan het proberen. Je zou denken dat dit soort setjes voor kinderen perfect zijn. Tenminste, dat is het idee dat ik erbij had. Maar ja, aangezien het bij die pinguïn nog best wel een beetje fout ging en zo. En het allemaal niet heel, zeg maar... Hier is het, ja, dit komt er helemaal zo uit, terwijl het een sticker is. Dat krijg je er ook niet makkelijk uit. Is toch niet echt iets waar een kind blij van gaat worden, denk ik. Maar goed. Oké, hier hebben we onze rendier. Dat is handig, deze is, ja, die hoef je niet van een stickervel af te halen, maar gewoon zo. Nou, deze vind ik eigenlijk heel erg makkelijk. Dus dit zijn de drie figuurtjes die je kan maken met deze setjes. Eigenlijk, om eerlijk te zijn, het is niet veel meer dan stickertjes plakken
een hangertje eraan, soms nog wel een beetje lijmen. Oh ja, we allemaal wel een beetje lijmen. En dat is het. Dit stelt eigenlijk niet zo heel veel voor. En die pinguïn, die was heel vervelend met die schaatsen. Dus, ja, deze was eigenlijk het makkelijkste. Ook al zou je dat niet zeggen. En deze vind ik eigenlijk ook wel het schattigst. Maar ik vind ze alle drie wel schattig. Nou ja, goed. Laat me weten in de reacties wat jij van dit setje vindt. Of je hem zelf zou kopen. Of dat je hem niet zou kopen, maar iemand anders zou laten maken. En hem wel in de boom zou hangen. Ik zou ze op zich wel ophangen, denk ik. We hebben geen kerstboom dit jaar. Beetje jammer, maar ja. Hè? ja, dan was dit het. Als je deze video leuk vond, doe een duimpje omhoog. En als je vaker video's van mij wil zien, dan kun je abonneren op mijn YouTube kanaal. En dan zie ik je graag weer bij de volgende video. Bedankt voor het kijken.